Maar jullie werken met familieopstellingen en daar gaan we het vandaag over hebben. Tijdens mijn jeugd heb ik de wereld ervaren als één grote Margriet Kerstreportage. Ja. Weet je, dat mijn moeder die las altijd de Margriet en de Libelle. En het is zo heerlijk en die kinderen zijn mooi en zelfs oma is blij. Maar met kerst was mijn oma niet blij. En ik weet inmiddels ook, dat is natuurlijk een overleving. Het heeft te maken met dat je je standaard onveilig voelt. Omdat in mijn gezin van herkomst heel veel onveiligheid was. En ik dacht altijd, ja, maar hoe kan dat dat het in de Margriet anders is? Kerst is niet dan, leuk. Nee, ik ervaar dit niet. Als je, zeker in de jaren 90 zero's, toen als je dan vraagt aan mensen, ja, hoe gaat het? Nee, gaat goed. En dan komt de HSP'er die voelt, gaat niet goed. Gaat niet goed. Verbeter de wereld, blijf bij jezelf. Zijn we niet allemaal gewoon... Conclusie. Beschadig de kinderen in een volwassen jasje. Absoluut. Absoluut. Hey, leuk dat je kijkt en of luistert naar Vibestalk. We hopen met deze show je te kunnen inspireren, wellicht iets bewuster te kunnen maken en vooral een positief oplaadstation te zijn in deze zeer bijzondere tijden. Vind jij het nou te gek wat wij doen? Join dan the movement. Word member en je krijgt exclusief toegang tot onze eigen app waar jij je kan gaan verbinden met gelijkgestemde mensen. En er wordt ook al heel veel kennis in gedeeld. Dus nogmaals, ga ervoor naar onze website www.univibes.nl en of doe een donatie, want we zijn helemaal afhankelijk van jou dat wij kunnen blijven bestaan. En wil je op de hoogte blijven van alles wat wij doen, ga ervoor naar onze website univibes.nl en schrijf je in voor onze nieuwsbrief. En abonneer je op dit kanaal, deel het met al je vrienden en familie en laat een reactie achter in de comments. Dankjewel. Dan ga ik naar mijn bijzondere gasten van vandaag. Desiree en Suzanne, welkom. Van het JA-instituut. En ik heb net ook gevraagd, hoe ga ik jullie nou eigenlijk aankondigen? Maar jullie werken met familieopstellingen. En daar gaan we het vandaag over hebben. Iets wat ik ontzettend boeiend vind. Wat bij mij ook persoonlijk zelf heel erg, ja, nu ook leven bij mezelf. Hoe is het met jullie in deze bijzondere tijden? Dat is altijd mijn allereerste vraag, Desiree. Ja. Nou, heel goed. Ja? Kan ik eigenlijk heel kort over zijn. Wat fijn. Ja. En bij jou, Suzanne? Ik kan zeggen, beter dan nooit. Wat goed. Beter dan nooit. En hoe kan dat dan dat het bij jullie beter zo ooit gaat? Terwijl ook heel veel mensen dit ook als een hele uitdagende tijd zien. Heel eerlijk. Ja. Omdat wij de weg naar binnen maken. En niet een beetje, maar all the way. Hmm. Ja. Echt je eigen pijn, je eigen triggers, verantwoordelijkheid voor nemen en durven opruimen. Mooi. Want bij jezelf blijven. Ja. Bij jezelf blijven. Jezelf blijven. Dat is dat meteen eigenlijk hetgene wat je wil meegeven aan alle mensen die het dus nu ook pittig hebben? Ja, eigenlijk wel. Ja. Weet je, het is, we maken wel eens een beetje een soort van grappige opmerkingen. Eigenlijk is het niet eens grappig, maar heel serieus. Verbeter de wereld, blijf bij jezelf. Want vanuit hier neem je alles waar. En vanuit hier heb je invloed. Hier kan je eigenlijk alles aan, zo gezegd. Op het moment dat je echt op je eigen plek staat. Want waarom is het zo belangrijk om die weg naar binnen te doen? Het maakt je emotioneel volwassen. Hmm. Ik denk dat dat het misschien wel is. Het maakt je emotioneel volwassen. Dat maakt ook dat jij zelf verantwoordelijk bent voor jouw eigen welzijn. Ja. En dat is per definitie bekrachtigend. Want als ik hoop dat jij mij gaat redden, ja, dan geef ik een deel van mijn kracht. Kracht, wat is kracht? Letterlijk in jouw handen. Maar als ik zeg, hé, maar ik ben verantwoordelijk voor mijn welzijn en daarmee kan ik jouw kennis gebruiken, dat is prima. Maar ik moet het doen, ik heb het aan te gaan, ik heb het te doorleven. Ja, dat is superpower. Ja, maar wat bedoel je dan precies bij emotioneel volwassen? Wat zie je dan om je heen? Ah, ja. Emotioneel volwassen worden is niet meer... Ja, ik wil zeggen, niet meer emotioneel behoeftig zijn. Mm. Dus emotioneel op je eigen benen zijn. We leren natuurlijk vooral om financieel zelfstandig te worden. Maar eigenlijk is het zinvoller om vooral emotioneel zelfstandig te worden. Dat jij dus verantwoordelijk bent voor alles wat je voelt of ervaart. En het ook hier houdt. Dus dat betekent dat als jij nu iets tegen mij zegt wat mij niet bevalt, dan kan ik gaan wijzen. Ik kan zeggen, ja, maar door jou. Nee, dat is niet een door jou. Er is een, jij bent gewoon Tim en jij zegt gewoon iets. En als ik daar iets bij voel, dan weet ik, blijkbaar
Zitten er nog stukken van mij? Of ja, wordt er iets in mij geraakt en jij geeft mij alleen maar die trigger. Of jij raakt alleen maar die snaar. En voor het trillen van die snaar ben ik verantwoordelijk om hem weer tot rust te laten trillen. Mm-hmm. Kan ik heel lang naar jou gaan wijzen? Ja, maar jij mag dat niet zeggen. Wie zegt dat jij dat niet mag zeggen? En wat jij zegt zal bij mij misschien niet eens niet de snaar doen trillen. Exact. Dus het gebeurt per definitie in jezelf. In mij. Ja. En als ik dan gewoon denk, oké, nou ja, prima. Jij mag zeggen, zijn wie je bent. En alles wat er in mij voelt, daar neem ik verantwoordelijk voor. Mm-hmm. En daar kunnen we het dan misschien over hebben. Dus ik kan misschien wel denken, ik ben een beetje geschrokken door wat je zei. Dus daardoor moet ik even denken. Want dit is dit en dit. En dan kan er weer verbinding bestaan. Ja. Is het dan ook zo dat wij, ik ga hem gewoon even zo stellen, is het dan ook bewust dat we bepaalde mensen aantrekken in ons leven om die triggers te laten zien? Hoe kijken jullie daarnaar? Bewust aantrekken vind ik zelf een lastig woord. Ik heb het dan meer over toevallige ontmoetingen. Maar het is misschien hetzelfde als bewust, want we doen het niet altijd bewust. Soms ontstaan er dingen onbewust. Maar dat is wat mij betreft nooit toevallig. Precies, mm-hmm. Ja. Maar? Ja. Het is wel zo dat in elke relatie die je hebt, of dat nou een partnerrelatie is of een vriendschapsrelatie, zelfs ook bij je kinderen, er bepaalde stukken in jou geraakt worden en dus zichtbaar worden, voelbaar worden voor jouzelf. En dat zijn eigenlijk die delen die onderdrukt zijn vaak, waar je eigenlijk eventjes geen contact mee hebt, die op dat moment zich laten zien. En dan is het mooi als je verantwoordelijkheid kunt nemen voor dat stuk van jouzelf, om dat te doorvoelen, zodat het niet elke keer getriggerd hoeft te worden. Ja. Dus je kan een relatie gebruiken als een, als een hulpmiddel, groeimiddel. Soms ook heel erg pijnlijk dus wel kan zijn. Ik denk heel vaak. Maar dat is niet erg. Het is ook heel vaak leuk. Want jij hebt nu een lach op jouw gezicht en ik vind het ook leuk hier. Dus dit zijn diezelfde snaren. Ja. En dit vinden we fijn, dus hier willen we blijven. En die andere dingen willen we niet. Mm-hmm. Maar dit is wat al in harmonie is. Want het geeft rust en misschien zelfs ook nog plezier. Helemaal mooi. Maar het zijn juist die dingen waar we eigenlijk niet naartoe willen. Zie dat als jouw richtingaanwijzer voor jouw weg naar binnen. Ja. Zodat je dus ook weer niet hoeft te verdwalen. Ja. Mooi. Ja. Die schrijf ik zo op mijn tegeltje. Deze reden, wat was het? Nee, goed, dat is het ook. Hè. We willen graag weg van pijn. Ja. We zijn ook, Jan Bommeree zat hier ook op de bank. Die zei, we zijn pijnvermijdende wezens. Ja. Dus dat vind ik ook altijd wel eens lastige. We moeten helen. We mogen ook pijn toelaten, et cetera. Terwijl aan de andere kant wordt ook gezegd, maar we zijn wel pijnvermijdende wezens. Met veiligheid te maken. De vraag is, hoe komt dat? Want ik geloof niet dat we pijnvermijdende wezens zijn. Ik zelf geloof veel meer in dat we eigenlijk niet weten wat we nou met die pijn moeten. En als we eenmaal weten wat we ermee moeten, namelijk het gewoon laten bewegen, op een gegeven moment is er ook veel minder pijn. Mm-hmm. En dan is het dus ook niet meer erg om dat eens te voelen. Net zoals dat het ook heel fijn is om te lachen. Maar waar komt dan het vandaan dat we het niet willen voelen? Is dat conditionering of zo? Vanuit oudsher of zo ook, die zeggen, nou ja, niet janken. Ja? Deels denk ik, deels conditionering, deels ook een stukje onvermogen, dus onkunde. Het is ons dus ook niet geleerd. Nee. Weet je, dat is voor mij altijd zo'n simpele vraag. Hoe vaak heb jij in jouw jeugd volwassenen zien huilen? En dan heb ik het natuurlijk over onze ouders, maar ook over onze docenten. Ik weet nog één docenten die ik ooit heb zien huilen. En dat was mijn Franse lerares in de tweede klas van de middelbare school. En dat was op de dinsdagochtend na de Twin Towers. Mm. Waarom ik dit weet, geen idee. Het maakte indruk, ja, daarom weet ik het. Mm-hmm. En zij was er zo van onder de indruk en haar tranen bleven stromen. En toen dacht ik, hè? Maar ik heb dit eerder nog nooit gezien. Nee, want dat is niet normaal. Hè? Dat hebben we niet geleerd, dat je emoties zomaar mag en kunt tonen. Het is niet professioneel, hè? Want we moeten wel professioneel handelen. En dat is natuurlijk als ijskonijnen lekker bewegen. Mm-hmm. Maar we zijn geen ijskonijnen, we zijn mensen. Mm. En jij zei ook, je moet pijn laten bewegen? Ja, bewegen. Wat bedoel je daarmee? Zoals ik het uitleg, en iedereen moet daar voor zichzelf een weg in vinden. Zoals ik het uitleg is, even weer naar de betekenis. Volgens mij heeft Jan Bommeree hier ook over. Dat energy in motion, dus energie in beweging. Dat zijn emoties.
Dus zo is het ook met pijn of verdriet. Verdriet, als je het hebt over de primaire verdriet. Verdriet komt op. En als je daar handeling aan durft te geven, of beweging aan durft te geven. Ja, dus kunnen laten stromen. Ja, met andere woorden, de tranen durven laten. Gewoon echt even goed. Ook al kan het echt in het hartgebied of in de buik pijn doen. Dan komt hij daar. En dan op een gegeven moment dan zakt hij gewoon weer af. En is het gewoon weer weg. En die golfbeweging duurt vaak maar, daar hebben wij het ook vaak over, maximaal 90 seconden. En dan is hij al lang. Mm. Dus op het moment dat je daar handeling of dus beweging aan durft te geven, dus met andere woorden de traan gewoon durft te laten stromen, daar even ruimte voor wil maken, dan komt het weer tot rust. Heel veel mensen weten niet eens meer hoe ze het toelaten. Exact. Ook. En het is ook nog weer een verschil. Hè? Soms kan je overmand worden door emoties, moet je heel erg huilen. Maar vaak zijn dat dan ook weer bewegingen dat je het eigenlijk liever niet wil. Ja. Dat je het onderdrukt. Je wil eigenlijk niet huilen, maar het blijft maar komen. Je kan het niet stoppen. Ja. Maar het is eigenlijk zo mooi en dienend op het moment dat je dat ervaart, dat je echt even stilstaat. Niet gaan beredeneren wat er allemaal gebeurt, maar het gewoon toelaat. Want waarom is het zo belangrijk om het dan toe te laten? Ja, omdat het zich anders in je lichaam vast gaat zetten. En dat hebben we vast al ook met Jan Bommeré besproken. Ja. Het zet zich vast en het kan niet meer stromen. En wij zijn trilling en beweging en energie. Gabor Maté heeft hier ook Amerikaanse arts. Jarenlang, echt zijn werkend leven, heeft hij gewerkt met mensen die verslaafd zijn als behandelend arts. En eigenlijk in zijn pensioenleeftijd is hij gaan zijn werk, zijn van zijn jarenlang werk, nou eigenlijk, wat heb ik nou eigenlijk gedaan? Wat ben ik nou echt tegengekomen? En hij beschrijft ook hoe hij noemt dat trauma, onverwerkt trauma, dus onverwerkte emoties. Emoties die niet bewogen werden. Die slaan op in je lichaam en die komen, die worden op een gegeven moment verschillende vormen van ontstekingen. Nou, als je hier meer van wil weten, wil ik vooral zeggen, want dat is een zijspoor, wat ben je, mag hoor. Ben je Germaanse geneeskunde ook? Hè? Ja, voor een deel ook. Dat heeft daar allemaal raakvlakken. Ja. Natuurlijk het hele stresssysteem heeft daar, waar Jan Bommeré natuurlijk ook over heeft. Gabor Maté heeft daar ook heel veel over. Dan raken we weer het gebied van trauma. Want jij vroeg net van, hé, maar waarom, wat heeft dat dan met veiligheid of onveiligheid te maken, die emoties? Vaak zijn het, of is het ergens in onze jeugd, ergens in onze kindertijd, dat we een bepaalde grote pijn hebben ervaren. Bijvoorbeeld, denk aan een babytje in de couveuse. Je bent 9 maanden lang. Ben jij gedragen, veilig in de baarmoeder? Of dan in de confeuse, maar misschien 8 maanden. Je zit veilig in symbiose met je moeder. En er komt een moment en je verlaat dat. En je wordt in een bak gelegd. Met alle goede bedoelingen. Ja, hè? Want daar heb ik even geen oordeel over. Maar even van zo'n babytje. En mama is weg, papa is weg. En wij zien dus, als we het dan weer hebben met opstellingen, dat die beweging, dus ook die afsplitsing van de moeder vandaan, is zo levensbedreigend voor het hele zenuwstelsel van zo'n babytje. Die weet letterlijk niet meer waar het aan is overgeleverd. En die angst, of die pijn, en misschien wel de angst, het gevoel van onveiligheid, is voor zo'n heel klein wezentje van nog geen 50 centimeter eigenlijk veel te groot om te dragen. En wat doet zo'n babytje dan? Of het eigenlijk het hele overleven? Levingsstelsel, wat dieren ook hebben, is eigenlijk heel dierlijk. Die roept dan een soort van mechanisme in werking. Ja. En die zegt, weet je, ik splits me gewoon van mezelf af. Die pijn, of die primaire ik, wat dat dan ook is, daar ga ik vandaan. Want daar is zoveel pijn. Ik ga nu deze vorm worden, want dan kan ik overleven. En hier, dus letterlijk het gat voelen, zien. Daar voel ik die pijn niet meer. Ja. En dat is ook wat we eigenlijk trauma, emotioneel trauma noemen. Mm-hmm. Ik omschrijf trauma ook altijd als een, vergelijk het met het werk van een traumaarts. Dat is natuurlijk de meneer of de mevrouw op de gipskamer. Mm-hmm. Na een botbreuk ga je naar een traumaarts. Dat is een botbreuk. Dus er is letterlijk de schouder-polsverbinding, die is er tijdelijk niet. Zo kan je dat ook zien met emotioneel trauma. Dus er komt een splitsing tussen het overlevingsdeel en jouw ware of authentieke zelf. Ja. Wat dat dan weer mogen zijn. Ja. Dus je raakt uit verbinding met jezelf. Ja. Ja. En die delen kun je dus wel weer verbinden. Ja. Ja. Dat is natuurlijk ook wel heel erg wat je tijdens familieopstellingen en systemisch werk doet. Gaan we het over hebben. Maar eerst wil ik ook heel graag weten hoe jullie reis is geweest. Want misschien eerst, jullie zijn het Ja-instituut. Misschien even uitleggen wat jullie precies daar doen.
Ja, wat doen we? Ja. Het Jij-instituut. Nou ja, misschien is het mooi om te vertellen... Ja, dan toch wel weer hoe wij elkaar zijn tegengekomen. Want daar is natuurlijk het Jij-instituut uit ontstaan. Ik kom... Net als jij ook uit het vak van de media. Ja. Heel lang televisiemaker, programmamaker geweest, eindredacteur. En ook zelf veel geproduceerd en eigen productiebedrijf gehad. Was te gek, mooie dingen mogen maken, maar ook heel, heel, heel hard gewerkt. Mm-hmm. En eigenlijk veel te hard. Tegen de muur. Ik liep meerdere malen tegen de muur en ik bleef maar gewoon doorgaan. Maar er zat natuurlijk een dynamiek onder en daar was natuurlijk een reden voor dat ik dat deed. Ondanks dat ik meerdere malen ook bij psycholoog en dergelijke ben geweest... van nou, oké, dan hebben we weer tools en dan weet ik weer wat we kunnen doen om daaruit te raken. En dan kunnen we weer gewoon door. Maar die dynamiek, die bleef gewoon lekker in stand. Op een gegeven moment viel het echt wel heel hard. Corona kwam er ook nog eens een keertje voorbij. Hè, dat is een mooie tijd om echt ook even tot stilstand te komen en te denken van, goh, is dit dan nog wel mijn weg? En in die periode kwam ik ook Suzanne tegen. Maar je was wel al daar doorheen dat je dacht... Hey, ik moet dieper kijken of zo? Ja, ik was eigenlijk wel zat van nog weer een therapeut. Nog weer een coach. Nog weer, ja, maar houdt dit dan niet op? Weet je? Mm-hmm. Dan ben ik weer op hetzelfde punt aangekomen. En eigenlijk nog dieper dan de vorige keren. Het ging toen niet zo lekker met me, zo gezegd. Mm-hmm. En ook zelf ook bijvoorbeeld chemotherapie gedaan. En dan ben je ook al wel heel erg in verbinding aan het raken met je lichaam. Want ik leef natuurlijk eigenlijk alleen maar uit mijn hoofd. En ik zat vol in de please-modus. En het harde werken deed ik niet zozeer voor mezelf, maar voor iemand anders. En goed, dat is de dynamiek waar ik later achter kwam, wat het nou werkelijk was. Maar, sorry, dat is wel interessant dat je zegt, ik kwam pas later achter, terwijl je wel al heel veel sessies had gedaan. Ja. Ja, en daar was het gewoon nog niet duidelijk geworden. Nee, het was dus meer daar werd van... overheen gestapt? Nee, het was gewoon niet duidelijk. Nee. Dus er zat gewoon echt een patroon onder vanuit mijn familiesysteem. Wat uiteindelijk zo klaar als een klontje was. Maar daar kom je gewoon niet bij in gewone pratentherapie, zogezegd. Mm-hmm. Dan heb je het meer over de symptomen en dat waar je last van hebt. En dan leer je tools om daar dan minder last van te hebben. Maar de werkelijke oorzaak wordt niet aangekomen. Ja, dat is het. Ja, het is echt. En dat is in zoverre natuurlijk niks mis mee, maar je komt er niet mee verder. Nee, je patroon bleef, zeg maar. Helemaal. Ik bleef please, ik bleef hard werken. En je krijgt ook nog eens een tool om het hard werken te bestrijden. Maar omdat het een tool van buitenaf is en niet vanuit een intrinsieke beweging vanuit jou, moet je ook nog eens hard werken om die tool toe te passen. Ja. Dus het is dubbelop. Ik was lekker dat hard is wat, werken. Wat ik wil zeggen, tot op vrij recent, hoe de hele... GGZ ook gewoon onbewust is gebouwd. Dus je krijgt tools en ga daar maar mee aan de slag. Ja, maar nee, kom nou eens dat zenuwstelsel ik tot rust. Ik wil binnenuit. Het moet tot rust komen. Je moet niet nog harder werken. Ja. Dus wat je zegt, je kwam er niet vanaf. Nee, omdat die kennis ook er gewoon op heel veel plekken niet het is. Er niet. Nee, hè, dat doet de therapeut niet expres. Nee. Maar de kennis is inderdaad niet. En nou ja, goed, toen in dat proces waar ik middenin zat en ook op dat moment ook echt niet meer wilde werken, het ging ook gewoon echt niet, kwam ik haar tegen en eigenlijk, het was toen nog was je bezig ook om echt in die mindfulness. Toen ontmoette ik haar en ik had wel gelijk meteen een heel veilig gevoel bij haar. Van eindelijk iemand die wel op hetzelfde niveau zit, waar ik me heel prettig bij voel. Die weet ook precies waar ze het over heeft. Het voelde gewoon heel fijn. En we hadden een goede klik. En eigenlijk in eerste instantie was het idee om gewoon echt samen te gaan werken. Vanuit toen deed ik ook nog branding en communicatie. Om haar te ondersteunen in hetgeen wat zij deed, om dat meer zichtbaar te maken. Maar in datzelfde traject ging ik nog wat dieper, nog een laagje dieper, ging nog slechter. Echt naar bodem. Fantastisch. Dus we hebben ook weer even een beetje afstand genomen. En op een gegeven moment zei ze tegen me, joh, kom anders gewoon een keer een opstelling doen bij me. Dacht ik, nou, moet dat? Ik had er wel eens wat over gehoord, maar ik vond het ook wel, ik vond het wel wat. Denk ik, ik moet nog wat maar wat was dat dan? Wat was die tegenkracht dat je tot toch zoiets van weerstand voelde? Nou, ik had in die zin ook wel heel erg verdiept al wel in wat spirituelere zaken. En daar voelde ik me ook altijd wel thuis. Ik ben altijd heel gevoelig type geweest. En ook altijd wel op zoek naar de mening of de zingeving van alles. En naar de diepte van de dingen. En op zich, familieopstellingen, ik dacht, oh, dat is weer zoiets. En ga ik het daar wel vinden? Een beetje vanuit die optiek was ik een beetje sceptisch ook wel. Ik kwam
diezelfde dag dat ik daar kwam, was ik daar meteen in het begin. Wat doe ik hier? Ja? Ik vond het echt wel gedoe in het begin. En wat dan? Wat was dat dan? Nou ja, je weet natuurlijk niet waar je mee te maken hebt. Het is ongrijpbaar. En in één keer mensen gaan bewegen, mensen gaan huilen. Je denkt, hoezo? Okay. En toen kwam ik zelf in de opstelling. En toen kon ik natuurlijk zelf pas ervaren in mijn lichaam wat er dan gebeurt. Want je kan het niet, ik kan bijna geen woorden geven. Nee. Je moet het echt voelen. Je wordt bewogen. Want meteen toch op inhaken inderdaad. Want wat gebeurt er dan tijdens een familieopstelling, zeg maar energetisch gezien? Gaan we misschien straks even verder in waarvoor het bedoeld is. Maar wat heb jij toen, wat ervaarde je? Wat ik ervaarde is dat je, zonder dat je daar controle of wat ook over hebt, natuurlijk heb je een deels controle, maar je gaat dingen ervaren, je gaat voelen. Dus je wordt eigenlijk ook gevraagd om je innerlijke beweging te volgen. En dan merk je gewoon, nou, ik moet naar de hoek lopen. Dan loop je naar de hoek. Hey, ik voel dat ik moet gaan zitten. Dan ga je dus, je volgt je beweging, je gaat zitten of liggen. Of je staat met gebalde vuisten. Er gebeurt van alles. En ook in je lichaam kun je van alles ervaren. Dus je kunt vrolijk worden, maar je kan ook boos worden. Je kan verdrietig worden, hoofdpijn, gekke, rare sensaties. Je denkt, hoezo, waarom heb ik nu hoofdpijn? Het ging net goed, maar dat is echt tijdens de opstelling. Maar kwam je in conflict met je ratio? Ja, op dat moment natuurlijk wel even. Van, je hoofd, ik was nogal een hoofdmens, wilde dat allemaal begrijpen. Ik weet inmiddels ook wat dat natuurlijk dat is, hè, de controle. En het moment dat je wil begrijpen, dan kan het ook niet door je heen stromen. En dat is natuurlijk ook de kunst, dat je dat kunt laten. Ja. Maar dat komt verder pas in de rit. Maar goed, diezelfde dag dacht ik wel van, ja, ik vind het wel heel bijzonder wat hier gebeurt. Want er waren zulke mooie thema's, ook van de andere deelnemers. Hè. Je bent er gewoon zo'n hele dag op zo'n opstelling. En nou, de meeste mensen kunnen dan ook een vraag inbrengen of een thema. Er gebeurden prachtige dingen. En natuurlijk was ik zelf aan de beurt en je gaat zitten, nou, je voelt al, wop, nou, dan komen de waterlanders al. Wil ik niet, ik wil niet huilen, hou op. Ja. Maar goed, okay, dus het hoort er ook bij. En ik heb mijn thema ingebracht en op dat moment gaan we kijken. En mijn beide ouders en mijn gezin van herkomst werd opgesteld. Met daarbij ook in dit geval mijn grootouders, mijn grootmoeder. En ja, de dynamiek werd eigenlijk meteen duidelijk. Ik zal er niet te veel inhoudelijk op ingaan, maar het was voor mij meteen duidelijk waarom de dingen in mijn gezin zo zijn gebeurd zoals ze zijn gebeurd. Wow. En dat gaf zo'n opluchting en zo'n gevoel van bevrijding. En daarna begon alles een beetje in stroomversnelling te gaan eigenlijk. Je klom weer op de ladder, terug van de bodem. Ik denk het wel, ja. Ik vond het sowieso een te gekke dag. En dacht ik dus van, ja, ik wil hier wel meer van. En toen ben ik eigenlijk wat nu de jaarreis is gaan doen. Dat zijn dan 7 keer 2 dagen, waarbij je alle lagen van je bewustzijn eigenlijk, of eigenlijk de, ja, bewustzijn is een verkeerd woord, maar allerlei lagen in je leven langs gaat. Dus de relatie met je moeder, hè, de relatie met je vader, het innerlijke kind, maar ook relaties aangaan. Seksualiteit is een thema. Maar ook echt het werkelijk kunnen zijn en gaan vertrouwen op jouzelf. Helemaal terug naar jouw eigen waarneming eigenlijk, in plaats van het naar buiten. Wow. Ik deed alles naar buiten. Ik hield me continu bezig met, hoe zit jij erbij? Hoe zit jij erbij? Zoals wat ze zeggen, super hoogsensitief. Dat was ook het label wat ik had, HSP'er. Dat is ook een mooie. En ik weet inmiddels ook, dat is natuurlijk een overleving. Ja. En dat is niet erg, want het is iets heel moois. Maar het heeft te maken met dat je je standaard onveilig voelt. Omdat in mijn gezin van herkomst heel veel onveiligheid was. Echt heel veel. Dus je gaat als klein meisje continu, of jongen, proberen af te tasten. Hoe zit iedereen erbij? Wat kan ik doen om jou beter te laten voelen? Want dan ben ik veilig. Dus je wordt zo hypersensitief voor alles om je heen. Dus je bent continu naar buiten gericht. Jij zegt, dat is ook een mooie. Wat bedoel je daarmee? Wat Desiree eigenlijk verder schetsen. Hoogsensitief is natuurlijk zo'n prachtig label. Maar het gaat over hoe eigenlijk weer het zenuwstelselniveau voelt zich niet veilig. Het voelt zich pas veilig als je iedereen in de ruimte in kaart hebt gebracht. En weet, hoe kijk jij ook naar die? Oh, ik voel dat jij dit voelt. Ah, dan kan ik dit doen. Mm-hmm. Maar eigenlijk is het natuurlijk, zou het niet eens belangrijk moeten zijn hoe jij je voelt voor mij om oké te zijn. Want omdat je veilig bent als in jezelf. Ja, als ik helemaal veilig ben, gewoon vanuit mijzelf, dan maakt het niet uit wat jij doet. Ik herken me hier heel erg in, zeg maar. Ik was gisteravond nog in een restaurant. En ik voel alles, zeg maar. Alle oordelen en dingen en alles. Of iemand die, oh, dat is. Blah, blah, blah.
Maar is dat dan... moet ik dat anders parkeren? Of hoe bedoel je dat? Nou, het is een... het is eigenlijk... het klinkt heel zwaar, maar in mijn ogen is het niet zwaar. Het is een onderdeel van je overlevingsmechanisme. Ja. Om dus de ruimte of je omgeving te scannen. Ja. En dat geeft jou bepaalde informatie in welke mate jij je wel of niet veilig kan voelen. Ja. Of in welke mate jij je wel of niet zou kunnen ontspannen. Mm-hmm. Of toch een beetje op je hoede moet zijn. Mm-hmm. Ja. Dat is, en ik vind het prachtig. Kijk, Desiree vertelt haar verhaal. En wij maken altijd wel grappen. We maken sowieso wel veel grappen. Volgens mij ook, ja. En dan zeggen we ook van, nee, maar ik heb helemaal geen triggers. Nee, heb ik helemaal niet. Nee, maar natuurlijk, zoiets als HSP. Ja, ja. Ik ben nu 36. Ik weet, rond mijn 18e was er ook iemand in mijn omgeving. Die gaf mij ook het boek Hoogsensitiviteit. En toen ik dat las... dat zijn weer die labels waarvan je dan denkt, oh, gelukkig. Eindelijk. Eindelijk ja. staat nou, hier wat beschreven wat ik heb. Dit ben ik. Ja. En, ja. En dat gaf me zo'n eerste aanzet ook. Want ja, ik heb mijn hele jeugd ook als bizar onveilig ervaren. En niet zozeer omdat er tussen mijn ouders en in het gezin van herkomst enorme onveiligheid is ontstaan. Er zijn wel... In mijn vroege jeugd, ik ben ook een keer geopereerd als jong meisje. En ik ben daar toen wakker geworden. Dus als je het dan weer hebt over veiligheid, je stresssysteem. Je ligt als peuter daar op een OK. Ja, dat is niet... Mama is er niet. Nee, logisch, want die mag niet mee. Dus dat zijn natuurlijk dingen die doen allemaal wat met je. Met jouw veiligheid. Maar er is eigenlijk helemaal niet een één ding aan te wijzen. Maar toch heb ik de wereld om me heen altijd als heel erg onveilig ervaren. En... ik was ook iemand, ik had ook het gevoel dat mijn ouders niet, in ieder geval emotioneel niet gelukkig waren. Los van of dat wel of niet zo is, maar mijn gevoel zei dat. Dus ik dacht ook, als ik nou zorg dat iedereen gelukkig wordt, dan kan ik mijn behoefte, waar ik behoefte aan heb, als babytje, meisje, noem het, dan kan ik dat misschien van hun gaan nemen. Mm-hmm. Dus ik heb dat ook keurig netjes gedaan. En ik kwam er op een gegeven moment achter dat ik vrij goed was in verhalen vertellen. Ik praat wel lekker. Goh. Ja. Fijn. Dus dat is weer handig. Ja. En ik heb ook wel... mensen lachen vaak aan mij. Dus toen dacht ik, nou, dan ga ik daar ook mijn beroep van maken. Dus zo ging ik ook richting de theaterschool. Want dat is verhalen vertellen, iets lachen en dan kom je daar. Maar dat deed ik dus eigenlijk ook vanuit onveiligheid. Want dan gaf je een positie zodat je eigenlijk kon controleren wat mensen daar deden als reactie op jou. Dat was voor mij ook een controlemiddel. Huh. Ik beschrijf dat altijd zo. Ik heb mijn jeugd altijd ervaren. Of tenminste, tijdens mijn jeugd heb ik de wereld ervaren als één grote Margriet Kerstreportage. Ja, ik moet er zelf ook om lachen. Inmiddels, ik ben er dol op. Ik hou ervan. Misschien heb ik nog wel een wens om ooit zo te zijn. Ja. Weet je, dat mijn moeder die las altijd de Margriet en de Libelle. En dan had je met kerst, dan had je die edities. Ze waren ook net wat dikker. En dat was zo mooi. En die gezinnen, ja, dit. Het is ook allemaal iedereen, dat is zo. En het is zo heerlijk. En die kinderen zijn mooi. En die nagels zijn mooi gelakt. En iedereen is ook blij. En zelfs oma is blij. Maar met kerst was mijn oma niet blij. Nee. En mijn moeder had ook stress. Ook niet, ja. En omdat ik voelde dat mijn moeder stress had, dan deed ik... Voor mijn gevoel, hè, los weer wat er wel of niet is, deed ik natuurlijk als kind precies weer het verkeerde. Dus er kwam nog meer spanning en nog meer ruzie. En ik dacht altijd, ja, maar hoe kan het dat het in de Margriet anders is? Kerst is niet leuk. Nee, ik ervaar dit niet. En ik... voor mij is dit de metafoor. Want ook als je zeker in de jaren 90 zero's... En nog steeds wel een beetje, maar... In mijn omgeving is het wel een beetje veranderd. Maar toen, als je dan vraagt aan mensen... Ja, hoe gaat het? Nee, gaat goed. En dan komt de HSP'er die voelt... Het gaat niet goed. Gaat niet goed. Nee. Want ik voel eigenlijk iets anders. Ja. Dus, en dat is wat ik heb ervaren. Dat mensen zeggen, nee, gaat heel goed. Terwijl, dan voel je spanning. En daar werd het voor mij onveilig. Want de waarheid, zoals die is, werd niet benoemd. En ik kon daar niks mee. Ik wist dan niet wat ik aan iemand had. Dus het zegt weer, als we het weer hebben over triggers en naar binnen... dat zegt alles over mij. Want wie zegt dat diegene niet gewoon mag zeggen... ja, het gaat goed en gewoon weer door, weet je? Ja, maar je voelt er onderstroom. Dat is het. En daardoor werd voor mij dus... ging ik voelen
Want wat heb ik dan wel aan iemand? En wanneer zegt iemand dan wel de waarheid? Wanneer kan ik er wel ontspannen? Of wanneer moet ik dan mijn grappen gaan inzetten? Hmm. Groter maken, kleiner maken, aanpassen. Dan krijg je dat verhaal. En zo ben ik dus naar de theaterschool gegaan. Omdat ik dus gefascineerd was van blijkbaar kunnen mensen niet zo goed voelen. Dat had ik vrij snel wel door. Ik was ook mijn ander overlevingsmechanisme is dat ik enorm ging observeren. En dat je denkt, maar hoe kan het zijn dat mensen eigenlijk niet kunnen huilen? Wat ik dus net, waar we het ook al een beetje over hadden. Of boos, er is ook eigenlijk niemand boos. Maar we voelen het wel. En toen dacht ik ook, als ik dan richting de theaterdocent opleiding ging, dan kan ik mensen leren om vrienden te worden met die emoties. Dat we gewoon dat kunnen gaan gebruiken. In die tijd, zo begin 20 was ik, toen kwam ik ook weer per toeval. Dat is natuurlijk niet toeval voor die toevallige ontmoeting. En zo kwam ik ook per toeval via bij iemand die familieopstellingen toen al deed. Oké. En ik kwam daar in die ruimte en ik zag dus mijn eerste opstelling en waar jij nog een beetje sceptisch was. Je stond er wel dus toen ook wel voor open. Dus toen ja, ik was toen bezig. Ook al zeker natuurlijk met zo'n opleiding als de theaterschool. Ik zeg altijd, dat is psychologie, maar dan in de praktijk. Ik heb filmacteuropleiding, et cetera, gedaan. Ja, nou ja, dat is zo eerst dat ik dat heb ervaren. Dus je gaat dan zelf ook in de molen. Ja, ja, ja. En ik zei natuurlijk net, ik heb helemaal geen triggers en zo. Dus ik had natuurlijk ook geen aanleiding dat ik op mijn 19e zo'n boek over HSP in mijn schoot geworpen kreeg. Nee, ja, natuurlijk. Ik had ook keurig netjes een angststoornis. En ik durfde amper de straat op, omdat het gewoon te onveilig was. Mm. Maar nu weet ik, waar was het te onveilig? In mijzelf. Ja. Mm. Want ik had geen verbinding meer met mijzelf. Ja. Mm. En dan wordt het natuurlijk drijfzand. Ja. Alles, de hele wereld om je heen wordt drijfzand. Ja. Ongrijpbaar, ontastbaar. Ja, want ik kan mezelf niet voelen. Dus wat moet ik dan? Continu gericht op wat gebeurt er. Ja. Wat gebeurt er? En daar ageer je dus, de hele tijd op. Ik deed zeker op theaterschool ook, begon ik ook met yoga. En ik was ook zo iemand die keurig netjes altijd zo, letterlijk zo. Ik ben 36, ik heb best wel wat rimpels. Ik stond letterlijk zo overal. En mensen die zeiden altijd, ja, Suzanne, ontspan nou eens. Laat nou eens je schouders zakken. En op een gegeven moment dacht ik, ja, maar er is niemand die mij vertelt hoe ik dat moet doen. Want als je nou gewoon mij leert hoe ik dat moet doen, dan kan ik het doen. Maar die kennis hadden mensen dan weer niet. Vond ik ook, ja, ik nog steeds. Dat vind ik interessant. Maar goed, zijspoor. Ja. Zijspoor. Ja, zijspoor, ja. Maar, stond ik er voor open. Ik was al bezig. Mm-hmm. Ik voelde al dat dingen niet klopten. En ik was oprecht aan het zoeken. Ik ben generatie backpacker. Nog net voor de echte wifi-groep. Lonely Planet, binder dan dat, zeg maar. En zo kwam ik ook in culturen waar het voor mij heel anders was. Dus waar mensen niet alleen maar dit hadden, maar waar er ook gewoon echt oprecht gedeeld werd. Waar ik voor het eerst in mijn leven kon voelen dat ik letterlijk als vreemdeling in zo'n klein dorpje tussen rijstvelden, ergens richting de grens van Cambodja, dat je daar je rijpste mango krijgt. Dat ik denk, maar dat is hun kostbaarste bezit. Waarom geef je dat aan mij? Dus daar leerde ik dankbaarheid, ik leerde daar nederigheid, ik leerde daar de deuren openstaan, verwondering, maar ook verbinding, je openen voor anderen. En dat waren dingen die ik hier in Nederland, in het Westen, helemaal niet kon waarnemen. En vanuit die openheid en die zoektocht, omdat ik qua angststoornis ook al wel een dieptepunt had bereikt, dan denk ik, ja, als dit het leven is, dan moet ik er misschien ook maar mee stoppen, want dit, hier kom ik niet mee verder. Dit wordt hem niet. Dus kwam ik via met familieopstellingen. Die zei, ja, je hebt iets met theater gedaan, dus het zal je wel leuk vinden, zoiets. En ik dacht, oké, ja, het zal wel. En ik kwam die ruimte binnen en de eerste opstelling begon. En ik begreep er ook de ballen van. Maar ik zag direct in 1 seconde, dus van die Margriet Kersreportage level, naar het gedrag daarachter. Achter die niet bezielde glimlach. En toen wist ik, dit ga ik doen voor de rest van mijn leven. Oh ja? Ja, dat wist ik direct. En ik begreep er nog niks van. Ik wist ook, ik ben begin 20, ik hoef er ook nog niks mee. Maar dat was voor mij het start zijn dat ik denk, ik moet hier meer van. Omdat het, dus
Ook al was het in het veld waar de grootste thema's, de grootste etter eigenlijk in één seconde zichtbaar wordt door dus die uiterlijke representanten. Dus de dynamieken van misbruik, de dynamieken van geweld, uitsluiting, dader-slachtofferpatronen. Het maakt allemaal niet uit. Alles wordt zichtbaar. En daar voelde ik me thuis, omdat ik wist, dit is de taal van de waarheid. Wow. En die is per definitie veilig. Nee. Want hoe kan de waarheid onveilig zijn? Mooi. Het is de leugen waardoor we elkaar niet meer kunnen vertrouwen. Maar als ik vanuit diepste bezieling zeg wat ik van jou vind, is het per definitie veilig. Ook al is het misschien niet leuk. En kan het pijn doen. En kan het pijn doen, maar het is nog steeds veilig. Mooi. En zo ben ik eigenlijk, dus was ik begin 20, ben ik eerst heel veel gaan representeren. Ik ging toen... Want misschien om goed uit te leggen. Oh ja. Wat is dat nou eigenlijk, een mini-opstelling? Wat is dat? Heel veel mensen die weten nog wellicht nog helemaal niet. Wat is een familieopstelling en wat is representeren? Kun je eerst meteen dat uitleggen? Ja, wat gebeurt er tijdens een familieopstelling? Ja. Als ik even heel plat begin. Mm-hmm. Het liefst werk ik met een groep. Ik weet ook, het kan ook één op één. Maar ik maak even gebruik van de uitleg met de setting van een groep mensen. Ja. Daar is er één iemand die begeleidt de opstellingen. En er zijn mensen in de groep die hebben vragen of dingen waar je tegenaan loopt in het leven. Dus wat deze vriend natuurlijk ook heeft gehad en ik ook, hè, wij allemaal. En bijvoorbeeld, mijn allereerste vraag ging over hoe komt het dat ik mezelf niet waard, niet genoeg, niet genoeg waard vind. Ja. En dan worden er door de begeleider een aantal vragen gesteld. Bijvoorbeeld, hoe ziet jouw gezin van herkomst eruit? Zijn je ouders nog bij elkaar? Heb je broers, zussen? Zijn er, ik praat er een beetje snel doorheen. Zijn er opvallende gebeurtenissen bijvoorbeeld gebeurd in je jeugd? Ben je vroeg van je moeder gescheiden als kindje, als babytje? Zijn er miskramen geweest? Zijn er abortussen geweest? Want dat heeft allemaal invloed op onze patronen, et cetera. Het zou kunnen. Ja? Dus we zeggen niet gelijk dat het zo is. We zeggen het zou kunnen. Het geeft informatie. Ja, waar je mogelijk iets waardoor jouw gevoel van onveiligheid, het zenuwstelsel, weer wordt geactiveerd. Waardoor jij waarschijnlijk gaat overleven. Want daar... Ja, het zenuwstelsel is dus een heel belangrijk stuk in dit geval. Nou, het grappige is, wij werken daarmee. Ja. Omdat in principe zijn heel veel collega's die werken daar helemaal niet mee. Oké. Okay. Die Waarom werken alleen maar. Wel mee dan? Omdat ik misschien op zoek ga naar. Omdat ik het hele plaatje compleet wil hebben. Ja, misschien is dat het. Omdat ik zie dat het invloed heeft. Mm-hmm. En dat ik voel dat ik er wat mee moet. Ja. Dus zo ben ik dus. En de kennis is er ook nu. En ja. Er is zoveel kennis ook nu over dat zenuwstelsel. Ja. En ook, ik ben zelf opgeleid door Elmer Hendricks. Hij heeft bijvoorbeeld ook inmiddels bij Giel Beelen in de podcast gezeten. Hij heeft ook Els van Stijn van De Fontijn. Hij heeft daar ook opgeleid. En dus 8 jaar geleden ben ik ook bij hem geweest. En hij doet het nu al zo'n 20 jaar in Nederland. Ik inmiddels dus al 13 jaar familieopstellingen. Maar inmiddels 8 jaar dat ik ze begeleid. En in die tijd is er natuurlijk ook op psychologisch vlak, emotioneel vlak, natuurlijk enorm veel gebeurd. Dus we noemen het al een Jan Bommeré die opeens waanzinnig waardevol werk doet. Ja. En in Amerika heb je daar een Stephen Porges met de polyvagaaltheorie vanuit het hele zenuwstelsel. We hebben het over Gabor Maté gehad. We hebben het over een Nederlander, Bessel van der Kolk. Een Nederlandse Amerikaan. Die woont al heel lang, volgens mij, in Boston. Hij heeft echt baanbrekend onderzoek verricht over, dus als je werkt met trauma, dat we niet vanuit de cognitie het moeten oplossen. Dus niet vanuit de praten en de inzichten. Want dan blijft dus het trauma nog steeds aanwezig in het lichaam. Met andere woorden, dit is nog niet gemaakt. We snappen alleen dat er nu een breuk zit, zeg maar. Het gaat vaak om een onderbroken beweging. Dus een beweging die ooit is ingezet, die niet afgemaakt is. Dus hij heeft daar ook heel veel in kaart gebracht van, hé, maar wacht even, we moeten het dus mogelijk, zaten we er vanuit de moderne psychologie, de psychologische psychiatrie-studies, mogelijk een beetje naast met het vinden van de
van de daadwerkelijke oplossing. Ik zeg mogelijk, hè? Want wat mij betreft is alles dienend. Ja. Niks. Maar het is wel heel fijn dat nu die kennis steeds meer beschikbaar komt. Zodat je die cirkel compleet exact, kan maken. En dat je dit ook tastbaarder of ergens kunt maken voor mensen. Wat wij ook zien, dat mensen die zijn soms wel 15 jaar van ene therapie naar andere. En dan heb je, die doen geen... ik wil bijna zeggen, domme coaching dingen. Mm-hmm. Die gaan echt naar hele specialistische mensen. Maar toch komen ze vroeg of laat weer in datzelfde patroon, dynamiek, diezelfde patroon terecht. En dus al die lijntjes, ook een Peter Levine, ook een Amerikaan, Amerikaanse wetenschapper, die ook werkt met trauma. En die ook vanuit meer dierenrijk en die observatie van, maar hoe gaan dieren nou om met dat trauma in dat lichaam? Ook het schudden en het stresssysteem. Ja. En wij binnen het Ja-instituut, ik ben daar ook in tijden van corona mee begonnen, want dan had je tijd. En ik heb eigenlijk al die boeken van al die schrijvers gewoon eens naast elkaar gelegd. En toen deed ik al opstellingen. En ik heb voor mijzelf die puzzel gelegd. Van, maar wacht even, als dit dan en dat weer gaan zoeken. En dan is het weer trial and error, dus het is ook weer uitproberen. En wat doet het dan en hoe, et cetera. Dus mijn innerlijke wetenschapper werd daar ook weer geactiveerd. Ja, mooi. En dat wilde ik nog zeggen. Dus zo, ik ben eerst dus als... Oh, zo kwamen we. Ik ben altijd van de afwijkende Je komt er altijd weer. Ik kom altijd wel weer terug. Ik kom weer op het spoor. De representant. Hè, we beginnen met een vraagstuk. Dus waar kom je dus vandaan? Wat je dan dus doet tijdens een opstelling. Dus het is eenmaal duidelijk. Een gevoel van waardering. Heb je het gevoel dat je ouders jou konden zien? En ook daar is het vooral belangrijk dat je werkt met het gevoel en de beleving van de cliënt. Ja. Los van de betreffende ouders zelf. Het gaat echt om wat jouw gevoel is aan jouw herinnering, aan jouw jeugd. Ja. Want het is ook jouw zenuwstelsel. Ja, het is jouw interpretatie. Het is jouw interpretatie in jouw ervaring. Ja. Dus daar is het per definitie voor jou waar. Ja, voor jou is het waar. Ja. En dat kan dus losstaan of net anders zijn, dus dan zoals jij het hebt ervaren. Of dat heb je ook wel eens in gezinnen, dat broers en zussen het gevoel hebben dat ze een heel andere jeugd hebben ervaren. Ja. Daar gaat het over, dus daar werk je mee. En dan, als voor de begeleider het helder is met welk thema ga ik werken, of ik weet wie ik nodig heb, dan onmogelijk de oorsprong van de dynamiek, van die belastende dynamiek, te tackelen. Of om te draaien, of noem het te ontlasten. Ik weet eigenlijk niet hoe ik dat moet noemen. Dan besluit een begeleider van een opstelling over te gaan tot het opstellen zelf. En die zoekt vaak een representant, dus iemand van de aanwezigen in de groep. Een representant voor de cliënt zelf. Vaak ook voor één van de ouders, soms twee van de ouders. Of dus beide ouders. Of kan ook wel eens met een kindsdeel zijn. Zeker als het heel duidelijk is. Ja, ik ben ooit een keer geopereerd geweest en dat ging mis. Misschien moeten we dat kindsdeel. Want dat over zenuwstelsel, veiligheid. Waarschijnlijk is er een enorm bang kindsdeel geweest bij jou. Misschien moeten we die insluiten. Ja, of situaties. Bijvoorbeeld het ziekenhuis in dit voorbeeld. Ja. Wat je erbij kunt nemen. En dat kan dus kan ook een auto-ongeluk zijn geweest. Of, in wezen kan het alles zijn. Daarop kies je dus je representanten en die nodig je uit. Letterlijk van, ga maar staan. Ja. En laat je leiden door je innerlijke beweging. Nou wordt het een beetje spooky. Ja. Zeg maar, van innerlijke beweging. Maar wat gebeurt er? Want ik heb zelf ook een familieopstelling gedaan, echt wel jaren geleden. Maar ook verhalen natuurlijk wel gehoord van andere mensen die het ook gedaan hebben. Die bijvoorbeeld ook dus in de rol gingen staan van diegene zijn vader. En inderdaad echt iets voelden. Ja. Maar wat is dat? Wat gebeurt daar? En waarvoor is het ook? Dit is jouw vraag. Eigenlijk is het... Feitelijk kunnen we het niet weten. Nee, we weten het eigenlijk niet. Okay. En, we werken... Maar wordt daar eerst een veld neergezet door de begeleider? Nee, dat hoeft niet. Nee. Dat hoeft niet. Het is, dus het is er al, zeg jij. Het is er al. Ja. Okay. En wat dat dan is, dat weet ik niet. Dat maar we weten wel dat het er al is. Bezig, ja. Ja.
Ja, om alleen al die intentie of zo, om dit te doen of zo? Of, ja. Weten we ook niet. Okay. Ja, we zijn heel comfortabel in het niet weten en het niet willen weten. Ja. Terwijl ook als we het met ons hoofd willen begrijpen, kan de beweging weer niet plaatsvinden. Mooi. Als je er weer vanuit gaat dat wij alleen maar stroming en trilling en beweging zijn. Met kwantumfysica. Als we het hier gaan willen begrijpen, houden we het per definitie vast. Ik maak ook heel veel gebruik van taal. Begrijp een. Maar dan hou je iets vast. Terwijl we zijn continu stroming, we zijn continu verandering. De mensheid, het leven op aarde is één grote opeenschakeling aan verandering. Elke seconde is elke anders. Seconde. Als ik het wil begrijpen, dan stopt daar de stroming, de natuurlijke stroming. Want het kan je niet, je kan het niet begrijpen. Dus... En dat is natuurlijk ook het hoofd. Het hoofd wil graag controle. Maar je zou dus overal een familieopstelling kunnen doen. We kunnen hem hier doen. Ja. Ja. We kunnen met kaarsen. Ik zie hier kaarsen staan. We kunnen met kaarsen doen. Ja. Dat maakt in wezen niet uit. Nee, maar dat klinkt wel vaker. Wij werken met mensen. Ja. Ja, en daar wil ik in die zin van wegblijven. Omdat het is in die zin iets. Je kan dat... het wordt pas zinvol. Of dat je gaat begrijpen dat we het met kaarsen dat kunnen doen. Op het moment dat je het een keer zelf hebt ervaren. Want dan snap je wat daarmee bedoeld wordt. Mm-hmm. En dat voor mij maakt het voor nu ook eigenlijk niet uit. Maar tijdens een familieopstelling worden dan gewoon dus thema's heel erg snel duidelijk? Eigenlijk is het een soort 3D-beeld van jouw onderbewustzijn. Ja. Dus door middel van de representanten wordt datgene wat bij jou onbewust speelt zichtbaar gemaakt. Ja. Daarom kan dus ook altijd weer voorkomen dat je denkt, goh, ik heb niemand wat verteld, maar het is toch precies hetgene wat er gebeurt. En op de een of andere manier, we weten dus niet precies hoe. Er zijn wel aanwijzingen inmiddels voor vanuit de kwantumfysica zelfs hoe dat precies werkt. Maar we zijn eigenlijk verbonden met een groter geheel. Dat is eigenlijk waar het op lijkt. Waardoor we een soort contact is het verkeerde woord. Nee. We tappen in op dat bewustzijnsveld. We putten uit. Jij en ik zijn allemaal dat tijdelijke puntjes van bewustzijn in een veel groter bewustzijn. En we halen het uit hetzelfde veld. Ja, ja. Hoe je het wil noemen, weten we niet. Daar houden we ons ook eigenlijk niet mee bezig. Want wat voor misschien op onszelf ook te houden. wat ontstond er toen bij jou dan tijdens zo'n sessie? Wat voor inzichten kreeg je? Wat voor veranderingen heeft het gebracht? Als ik heel eerlijk ben, kan ik niet meer zeggen wat die eerste opstelling direct met mij heeft gedaan. Omdat ik zoveel opstellingen niet zozeer voor mezelf heb gedaan, maar bijgewoond dat het hele proces iets voor mij heeft gedaan. Namelijk dat ik gewoon mezelf weer kon voelen. Mm-hmm. En het gaf me ook heel erg zelfvertrouwen, dus in mijn eigen waarneming. Daar waar we... wij zijn natuurlijk ook een generatie die als kinderen ook hebben geleerd dat we moeten nadenken voordat we iets doen. Of dat we dat het niet klopt wat we mogen voelen. Ook ik ben ook wel eens met alle beste bedoelingen en alle beste overtuiging ook wel eens een keer naar mijn kamer gestuurd omdat ik dat niet mocht. En ga dan maar nadenken en kom dan maar weer eens terug. Terwijl je dan vanuit jouw kindperspectief eigenlijk helemaal geen idee hebt wat er nou fout is gegaan. En dat soort dingen, dat noemen we ook wel eens het druppeltrauma. Dat je dus door ervaringen van dus belangrijke mensen van buitenaf, dus bijvoorbeeld je ouders of kan ook een je oma zijn of docenten, dat je bijvoorbeeld altijd een bepaalde blik of een bepaalde opmerking gewoon tussen de regels door hebt gekregen, waardoor je eigenlijk net zo getraumatiseerd raakt. Dus dat die botbreuk komt dan ook, maar dan niet door één klap, maar door echt een druppeltje, een druppeltje, een druppeltje, een druppeltje. Mm-hmm. En dan gaandeweg je socialisering, dus rond je 18e ook denkt van, ik ben het helemaal kwijt. Wat kan familieopstellingen daar dan in doen? Weer die verbinding maken met dat wat je kwijt bent. Namelijk jouzelf. En hoe werkt dat dan? Tijdens zo'n sessie? Wat gebeurt er dan met papa en mama? Want waarom is het ook zo belangrijk? Els van Stijn heeft dan over... Je moet je plek weer vinden in bijvoorbeeld in de fontein. Is dan dat dan ook iets wat daar dan ontstaat? Ja, dat kan. Kijk, vanuit het overleven, vanuit het principe van veiligheid... op het moment dat ik als kind, als babytje... Ik had ook al dat curveuze babytje. Je bent in het begin... helemaal in symbiose met je moeder. Ja. En daar is een reden voor. En dat duurt
ongeveer, nou ja, na je bevalling dan is die navelstreng al losser. Maar op een bepaald niveau ben je nog helemaal afhankelijk van jouw moeder. Ook al geeft jouw vader nog de fles. Onze biologie is zo geprogrammeerd dat mama geeft mij de veiligheid. Ja. Zeker tot een bepaalde leeftijd van 5, 6, 7. Ik hou niet van te zeggen precies 5 jaar. Ik hou altijd van het grijze gebied, want we weten niet precies. Als mama er in die periode er niet voor jou, naar jouw behoeften en onbewuste wensen is, dan gaat dus het overlevingsstelsel, gaat in keurig netjes in werking. Dus op het moment dat ik voel dat mijn moeder er emotioneel niet is, dan komt mijn leven in gevaar als een halfjarige wat ook van haar afhankelijk is of zij mij wel oppikt uit die box. Dus wat doe ik? Ik ga hopen dat mama blij wordt. Want dan vergroot ik de kans dat ze me oppikt en mij voeding geeft, et cetera. En dan blijf ik in leven. Als dat niet voor niks is een van de eerste dingen wat baby'tjes doen. Je hebt zelf ook kleintjes. Na een week of 3, 5 gaan ze lachen. Dan vergroot ik natuurlijk. Dan ben je schattig en ja, dan komen papa en mama me wel aan. Maar dat is wat mij betreft helemaal overleven. Mm. Dus zo, wat mij wonderschoon, zit de natuur in elkaar. Mm. Dus het is ook helemaal onschuldig en tegelijkertijd ook dienend. Maar als mama langere tijd emotioneel er niet voor jou is, wat gaan we dan doen? En dat is wat Els van Stijn bedoelt met de fontein. Dan stijgen we een bak op. Want dan gaan wij als kinderen denken, als ik mezelf dan groot maak, als ik mama dan ga helpen, dan wordt mama weer gelukkig en dan kan ik nemen. Dan kan ik weer omlaag. Dus met Els van Stijn met de fontein bedoeld, dan ga je opstijgen een bak boven je ouders en dan word jij als het ware de moeder van jouw moeder. Het vat waar jouw moeder kan gaan nemen, zodat zij zich weer goed gaat voelen, zodat zij daarna aan jou kan geven. En dat is wat Els ook bedoelt met die ordening in dat systeem gaan herstellen. Dus erkennen, hé, maar ik ben niet jouw moeder. Ik ben alleen maar jouw kind. Ja. En daarin je plek in kunnen nemen. En dat kun je dus dan doen tijdens een opstelling. Ja. Precies dit. Ja. En, de erkenning. Maar daarvoor moet je dus door de pijn heen. Het kan ook zijn dat dat zich vertaalt in boosheid. Ja, maar mama, jij was er niet. Dus ik benoem nu even heel bewust het voorbeeld van de moeder. Want die raakt heel erg het niveau van het zenuwstelsel. Vader en de veiligheid. Vaak, okay. En de veiligheid. Vader heeft weer wat meer andere thema's. Maar laten we één ding tegelijk doen. Ja, het is al zoveel. Ja. Maar dus tijdens een. Ik wil graag voorbeelden hebben voor mensen het ook. Ja. Even heel duidelijk te krijgen wat er dan gebeurt. Dus even voor mij, dan is er dus een familieopstelling. En je ziet dus dat bepaalde mensen gaan dus hun plek nemen. Ja, dus die gaan bijvoorbeeld uit de kring staan met je rug naar je toe. Exact. En bijvoorbeeld de representant van de moeder. Ja. Wat dat ons zegt, want die kring en ook bepaalde lichaamshoudingen, daarom is het ook natuurlijk een vak, dat geeft jou informatie. En als je dat soms als begeleider ook benoemt naar de cliënt, die zegt ook, ja, dit is precies hoe het was. Dus als bijvoorbeeld een representant buiten de kring gaat staan, zeker ook met een rug naar je toe, dan is iemand ook echt niet beschikbaar. En zeker als je dan, er zijn bepaalde zinnen die je uit laat spreken, bijvoorbeeld het gaat ook over heel erg erkennend. Erkennen van dat wat is, feitelijk. Lieve mama, ik ben jouw dochter. En dat zijn zogenaamde zinnen, zoals Elmer Hendricks dat ook noemt in zijn boek ook, die hij heeft geschreven, zinnen die de ziel raken. Op het moment als de cliënt zoiets uitspreekt, mama, ik ben alleen maar jouw dochter, dan wordt er iets geactiveerd in de representant van die. En waardoor vaak een moeder nog wel kan kijken. Wow. Dan kan je daar weer een vervolgende beweging op maken. Het gebeurt ook minstens zo vaak dat een moeder dan nog steeds niet kan kijken. Ja. Dat wil ons alleen maar zeggen dat mama gewoon ook echt emotioneel niet beschikbaar is. En ook niet kon zijn. En dat is natuurlijk zeer pijnlijk en tegelijkertijd ook bevrijdend. Want jouw gevoel wat jij altijd had, is een stukje, dus stukje na continu dat stukje willen en hebben van dan najaren. Heel herkenbaar. Het is ook wel belangrijk om te zeggen dat in de opstellingen werk je dus met die onbewuste laag.
In uiterlijke vorm kan jouw moeder dus, zoals jij herkent, die Margriet Kersreportage naspelen. Dus lekker druk, druk, druk. En we gaan van sportclub naar sportclub. En we regelen alles. En we gaan zorgen. En we gaan de ramen lappen. En we gaan stofzuigen. En we gaan feestjes vieren. Ja, en druk, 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 druk. Maar het gaat om die emotionele laag van emotionele veiligheid. Daar hebben we het over. Die je zelf altijd kunt voelen, maar misschien niet altijd durft te doen. En die we eigenlijk allemaal in onze diepste biologie nodig hebben. Ja, want daar komen we tot rust. Mm. Dus het kan zijn dat in uiterlijke vorm dat jouw moeder heel erg aanwezig is. Om maar die leegte of de onrust in haarzelf op te vullen. Dus dat kan jou zijn hoe jij je moeder kent. In uiterlijke vorm. Maar je hebt wel altijd ervaren dat ze is wel bezig. Of, het is wel lief. Het is wel lief. Of de generatie mijn moeder, ook mijn moeder zelf, ze was ook vaak thuis met het kopje thee. Maar op een bepaald niveau was mijn ervaring, dat zegt niks over haar, maar mijn ervaring dat ze er mogelijk toch niet voor mijn manier is. Maar welke rol speelt dan ook nog want dat heeft mij ook weer heel veel inzicht gegeven, mijn voorouders, et cetera. En hoe mijn ouders ook weer geprogrammeerd zijn door. Ik vind dat heel belangrijk om die kennis als begeleider van systemische familieopstellingen te hebben. Maar wij merken steeds meer dat eigenlijk voor jouw heling, moet ik zo zeggen, eigenlijk minder uitmaakt. Omdat jij het dan, als je gaat zien dat jouw moeder er gewoon niet is, dan weet je ook dat er maar één iemand voor jou kan zorgen en dat ben jij zelf. Mm. Want jij bent inmiddels volwassen. En dat betekent dat jij zelf ook die pijn die je als kind en die onveiligheid, die fysieke onveiligheid als kind hebt ervaren, die kan jij als volwassene wel dragen. Dus waar die als kindje van 50 centimeter te groot was... Suzanne, maar gaat het dus eigenlijk om een vorm van acceptatie? Deels ook. Dat is heel belangrijk. Ja. Ja zeggen en erkennen van dat wat echt is. En dan dus ook beseffen dat er dus ook dan niks meer te halen is. En misschien ook al was bij jouw ouders. Op emotioneel vlak heb ik het dan over. En dat jij dus zelf die verantwoordelijkheid hebt te nemen over jouzelf. Ja. En dat is weer bekrachtigend. En het is niet alleen acceptatie. En bevrijdend. Heel bevrijdend. Maar het is ook nog eens een keer. Er zit ook nog altijd een behoefte vaak nog onder. Een bepaalde beweging die gemaakt dient te worden. En bedoel je dan een beweging als een emotionele beweging? Nou, of bewijzen van heel simpel dat je heel erg verlangt nog naar die knuffel van je moeder. Ja. Dus het is niet alleen maar. Oh, ik begrijp wel dat ze er nooit is geweest. Hè, dat je het op het niveau van het hoofd doet, die acceptatie. Maar het zit hem ook in de fysieke beweging. Juist. En soms ben je nog heel erg boos op een van je ouders of je broer of zus. Ja. En je lichaam wil eigenlijk toch even die duw geven. Dan kun je dat doen. Zij natuurlijk binnen veilige en kaders. Maar dan is de beweging gemaakt. En vanuit daar kan de insluiting weer plaatsvinden. Want mooi. Het gaat er heel erg om dat je niks uitsluit, maar juist insluit. Dus het is alleen maar ook de erkenning en vervolgens kijken of er een beweging mogelijk is om toch weer de verbinding te herstellen met elkaar. Ik vind het zo mooi wat jij zegt. Sorry, maar de verbinding met elkaar, ondanks dat je weet dat die er eigenlijk niet fysiek kan zijn of zo. Ja, of dat gaat op meer op het, als je het dan toch over zweven hebt, op het zielsniveau. Ja. Waar we dan toch mee werken. Ja, ja, dus en dat merk je dus ook aan de representanten. Dat is wel belangrijk in de zin van, ik ken het bij mezelf in de zin van, oké, ik kan heel lang knokken voor een bepaalde verbinding. Ja. Maar daar kan ik continu na blijven jagen en daardoor in bepaalde patronen bijvoorbeeld terechtkomen. Ja. In plaats van, die acceptatie van die is er niet. Maar en die aan jezelf alsnog geven. Die, exact, aan mezelf geven. Ja. Waardoor dus ook die verbinding er wel is, maar op een ander niveau. Ja. En wat jij zegt, en de werking. Juist dus gebruik maken van de functie en de kracht van het lichaam. Dus jij zegt boos blijven. Dus als je bijvoorbeeld boos bent op je vader en je hebt, dus ongetwijfeld een goede reden voor, en je wilt de beste man echt gewoon het liefst de deur uitzetten.
Mijn stijl in werken met opstellingen is dat dan vooral gewoon eens te laten doen. Mm-hmm. Met een representant. Met een representant. Mm-hmm. Oké, hup, zet hem maar. Duw hem maar dan eens buiten die deur. Maak maar eens die fysieke beweging waar jij al zo lang behoefte aan hebt. In de volle wetenschap, wat Desiree ook zegt, dat het eigenlijk niet kan. Want als jij je vader buiten sluit, dan gaat hij alleen nog maar meer aan je trekken. Want je hebt het leven gekregen via je vader. Dus hoe kan je je vader buitensluiten? Dan sluit je jezelf buiten. Je bent de helft je vader en de helft je moeder. Fysiek niet mogelijk. Het kan niet. Ja. Maar om dat te doen, en dan laat ik iemand weer een plek innemen in de cirkel, dan vraag ik altijd, ik hou altijd wel een beetje van prikken. Hoe gaat het hier met je? En dan is er nog niemand die zegt, ja, hier gaat het goed. Nee, want dat kan niet, want je hebt net je vader buitengesloten. Dus, en dan komt dus ook die intrinsieke motivatie, dat wacht even, ook al ben ik nog zo boos, en dat mag. Doe het, val uit het vooral. Maar mijn vader buitensluiten kan niet. Dus ik moet hem weer terughalen en gewoon die plek geven in mijn hart. Ja. En daarvoor moet ik dwars door die boosheid. En vaak onder die boosheid zit vaak, maar papa, ik heb je eigenlijk gewoon gemist. Ja. Want misschien was je een enorme klootzak, maar ik ben wel je zoon of ik ben wel je dochter. En ik had gewoon een papa nodig die er was. Ja. Bam. Ja. En dan kom je op de primaire laag van de tranen die daaronder zitten, maar waar er weer nooit een veilige setting was om die tranen te kunnen laten. En dan hoef je nog steeds niks feitelijk of uiterlijk met jou. Je hoeft niet wekelijks met jouw vader een kop koffie te drinken. Maar het gaat over die innerlijke houding. Nee, maar dat is een heel goed. Dat is een hele goede en belangrijk om te zeggen. Het is niet zo bedoeld om dus. Daarvoor zijn familieopstellingen niet bedoeld om dat weer te herstellen. Oh, we gaan weer door. Nee. Je hoeft niet door één deur te gaan om te zorgen voor die heling. Nee. Ja. Nee. Je doet het intern. Innerlijk. Exact, in voor jou. Jezelf. Voor... Innerlijk. Ja. Het is, precies, het is alleen maar voor jou. Ja, precies. Omdat jij... Maar het kan wel zijn dat daardoor ook bepaalde veranderingen plaatsvinden. Daar zijn wonderen de wereld nog. Nee, vertel. Hoe werkt dat? Laat ik het zo zeggen. Nou ja, ik moet dan aan één voorbeeld denken. Wat ik onlangs heb meegemaakt tijdens een opstelling die ik begeleidde. Die ging over een aantal broers. Tenminste, één broer, de jongste, was de cliënt. Drie oudere broers. En vraag is, ja, ik heb met één van mijn broers geen contact en dat doet me ongelooflijk veel verdriet. Al jaren. Mm-hmm. Al jaren. Ja. En mensen om me heen die vragen heel de tijd, maar goh, hè, we zien hem wel eens verschijnen en hoe gaat het dan met hem? En dan word jij iedere keer weer herinnerd aan dat het dan wel aan jou zal liggen, want broerlief is zo leuk en is zo goed in wat hij doet. Was ook nog eens een bekende broer. Dus dat wordt dan natuurlijk extra ingewikkeld voor jou als broertje, dat iedereen met jouw broer wegloopt. En jij daar dan niets mee kan, even plat gezegd. En daar hebben we een opstelling over gedaan, gewoon met het hele gezin. Representant dus alle broers, de ouders en gewoon de dynamiek. Wat speelt er nou eigenlijk? Nou, dat was eigenlijk een vrij heldere dynamiek. Maakt verder niet uit hier. En ik hoorde inderdaad later waarschijnlijk... Vooral dat je niet verbazen, maar de oudere broer belde de jongste op. Ik zeg, ja. Zo. Dat gebeurt echt regelmatig. Omdat daar dus energetisch iets verandert. Innerlijk. Ja. Innerlijk. Als innerlijk. We weer van uitgaan dat we allemaal weer die kleine puntjes van dat grote gehele bewustzijn zijn. Ja. Dat werkt allemaal door. Ja. Ja. Dat is heel mooi. Ook in mijn eigen situatie. Ja, was het ook zo bij jou? Ja, absoluut. Hele grote, prachtige verschuivingen geweest, ook binnen mijn gezin van herkomst. Omdat er binnen iets in jou verandert. Ja, ja. Dat is het. En de uiterlijke vorm verandert dan dus gewoon mee. Ja. Ja, hoe werkt het eigenlijk met gescheiden ouders in zo'n... Het voorbeeld over die broers. Met nieuwe partners en wat dan ook. Het voorbeeld met die broers, dat ging ook over een gezin... waarvan de ouders ergens gedurende hun jeugd zijn gescheiden. En precies dat was ook eigenlijk... lag ook ten grondslag aan hun dynamiek. Dat de een wat loyaler was richting de vader... en de ander wat loyaler leek richting de moeder. Mm, mm.
ja, als de ouders het dan niet kunnen vinden, ja, dan ga je als broers ook niet lekker. Het is altijd wel mooi altijd om weer te beseffen dat ook weer daar waar je in het verleden steeds aan blijft vasthouden, of eigenlijk je van afzet, ja, bijvoorbeeld een ex-partner, hè, die mag er niet zijn, of je blijft boos, blijf je altijd gebonden aan dat deel en kun je daarna ook niet verder. Niet dus vrij, je bent niet vrij. Jouw leven gaat niet verder, maar dus mogelijk dat ook niet van je kinderen. Of zelfs die van jou nieuwe partner. Want je blijft altijd gebonden in dat geval aan je ex-partner. Ja. Het is heel belangrijk dat je die ook de rechtmatige plek kan geven en daar een plekje voor kunt vrijmaken in je hart, wat je dus heel mooi in de opstelling kunt doen. Dat kan ook. Dat kan absoluut. Ook, zeker? Ja. We hebben het van het weekend ook weer gehad met iemand in een groep. Het zijn diephelende bewegingen. Dat is zo ontzettend mooi. Er komt dan zoveel rust als je uit je boosheid kan stappen. En alleen maar de plekken kan erkennen. Dat is het, ja. Dus, wat bedoel je daarmee? Ook partners hebben natuurlijk ook, er is ook een rangorde in. Dus zeker met scheidingen, er was altijd een eerste partner. Dus als ouders gaan scheiden en de vader krijgt een nieuwe relatie, en dan is het zinvol om de nieuwe liefde, dus de nieuwe partner van vader, dat die erkent dat de eerste vrouw de eerste vrouw was. Poeh. Dus die was er eerst. Ja. En doordat gewend, en dat je daar. Nee, goed, ik geef het mezelf natuurlijk ook. Ja. En doordat. Maar ook de eerste kinderen. Zeker. Ja. Dat is zijn, dus je werkt je eigenlijk met heel, heel feitelijk, want we kunnen allemaal waarnemen dat er het eerst is er. Was. Ja. Het is er. Ja. Dus maar als daar, of we nou willen of niet. Ja, dat. Als er nou iets is, een soort van niet willen. Ja, maar dat stoort wel een hele dynamiek. Zeker, want als we dan, dat is weer die bal onder water drukken. Mm. Want ik wil het niet, ik wil het niet, ik wil het niet, ik wil boef. Dat is, dat alles, is waar het over gaat. Ja. Maar op het moment dat ik dat ik jou kan erkennen als de eerdere partner van mijn partner. En dat doordat jij bent weggegaan door de breuk, kwam er ruimte voor mij om jou te ontmoeten. Ja. Dus doordat jij er niet meer was, los van wat de reden is, en jullie een breuk, dan konden wij elkaar ontmoeten. Ja. En dan komt er ook opeens niet meer boosheid naar die eerste partner, maar dan voel je vaak dankbaarheid. Ja. Hey, en dat is tof. Ja, dan komt de rust. Dan komt de rust. Dan ontstaat een compleet andere dynamiek. En het is natuurlijk, en dan kan het nog steeds in uiterlijke vorm, kan hier tussen van alles spelen. Met getouwtrekken en duwen en kinderen. Ja. En kinderen maar, die gaan representeren. Maar je hebt het dus echt over, je werkt gewoon eigenlijk compleet met het onderbewustzijn. Absoluut. Ja. Absoluut. Ja. En vanuit daar, als je dat dan gaat veranderen en vanuit daar een mildheid op jou gaat krijgen als nieuwe partner, gaat er in uiterlijke vorm dus ook iets veranderen. Omdat ik toch met zachtere ogen naar jou ga kijken. Ja. Ook al belt zij jou dan weer over de kinderen en de vakanties, wat weer omgedraaid moet worden. En denk ik, oh ja, maar jij was er gewoon eerst. En doordat jij er niet meer bent, kunnen wij nu verder. Ja. Ah, En hoeven kinderen binnen dat gezin ook niet meer te gaan representeren. Want dat is ook wat kinderen dan vaak gaan doen. Ja. Dus dat ze in dat geval de buitengesloten ex-partner keurig netjes toch weer in leven wekken of tot leven roepen. Mm-hmm. Door bepaald gedrag te laten zien. Zijn we niet allemaal gewoon, conclusie, beschadigde kinderen in een volwassen jasje? Absoluut. Absoluut. Mm-hmm. Om in de termen van Elmer Hendricks te spreken. Hij heeft ook een prachtig boek geschreven. Volwassen worden voor volwassenen. Mooi titel ook. Hij zegt, is ervan overtuigd, ook door zijn jarenlange ervaring dus met dit werk, zijn observaties absoluut. Hij zegt, ja, ik heb het gevoel dat 90, misschien wel 95% van de hedendaagse uiterlijke volwassenen, dus dan hebben we het even over de 18-plussers, eigenlijk emotioneel nog helemaal niet volwassen zijn. Dus emotioneel voor een heel groot deel gewoon nog behoeftige kinderen zijn die niks liever willen dan erkend worden en gezien worden door papa en mama. Ja. Het is, daar gaat het om, de erkenning, het gezien worden. Ja. Dat is het grote dat dan, thema's. Hoe zouden we dat dan anders kunnen doen? Wat bedoel je met anders? Nou, als in, dat we toch eerder volwassen worden. Het gaat alleen maar om bewustzijn.
wees je bewust. En dus ook van je eigen gevoelens. Dus ook hier, word je bewust van je eigen gevoelens en je eigen behoeften. Maar heel veel mensen die weten niet eens waar ze trek in hebben qua eten. Dus dan gaan we al diëten volgen. Omdat we al niet kunnen voelen wat ik zelf nodig heb. Dus wat mij betreft ook het volgen van een dieet is een vorm van overleving. Omdat hoezo kan je niet voelen wat jouw lichaam op dat moment nodig heeft? Omdat we zo afgedreven zijn? Of? Ja, omdat we dus zo ver van onszelf verwijderd zijn. Dus dat doen we ook met de jaarreis. Maar eigenlijk alles wat we doen is keer op keer. Ik begin de dag altijd. Het is eigenlijk een beetje flauw. Maar dan gebeurt er al zoveel in de groep met hardop uitspreken dat wanneer jij voelt dat jij naar het toilet moet gaan, dat je dan gewoon op mag staan en gewoon mag. Mm-hmm. Dat je niet aan de juf hoeft te vragen of dat wel kan. Maar juist dus ook met zoiets als naar het toilet gaan, wat gaat letterlijk over je behoefte doen, daar hebben we altijd de toestemming nodig gehad van de juf. Want we mochten niet. We moesten iets ophouden totdat de juf klaar was met iets uitleggen. Ja. Dus dan moet je iets ophouden, dan moet je iets gaan onderdrukken. Het mooie is, op het moment dat je iets gaat onderdrukken, ben je met een deel van je aandacht daar aanwezig. Dus hoor je de uitleg van de juf precies niet meer. Maar ja, dat weet de juf niet. Of die realiseert zich dat niet. Maar daar gaat het eigenlijk al bij mis. En dan heb je natuurlijk weer over socialisatie, conditioneringen. Ja. Dus op jouw vraag, wat kan je doen? Ja, ik wil bijna zeggen, word je als de sodomieter zoveel mogelijk bewust, mm-hmm, van jouw eigen gedrag, ja, en je eigen behoeften. Waar jouw behoeften zitten, waar ook inderdaad, ja, de kindthema's die je mogelijk dan nog hebt, om, mm-hmm, daar naar, ja, te kijken. Maar onze maatschappij, ja, is er natuurlijk ook niet op ingericht. In ieder geval verandert het natuurlijk, ja, wel. Ja, steeds maar meer. Ze hebben het natuurlijk over scholen, wat je net zegt. Van, ja. Dat zou ook wel heel erg mooi zijn. Zien jullie daar verandering in? Ja, wat mij betreft wel. Maar zoiets gaat natuurlijk heel langzaam. Ja. Dus kijk, Els van Stijn heeft onder andere een prachtige boek geschreven. Elmer Hendricks doet fantastisch werk. Ja. Wij geven dat op onze manier weer door. Ja. En dan heb je het nog over mensen als een Jan Pommeré, waar we het al over hebben gehad. En zo vergroot je in ieder geval een bepaald bewustzijn. Dus daarom zitten wij natuurlijk ook hier. Ja. En alleen maar in met de wens om dat bewustzijn, dat collectieve bewustzijn, gewoon te vergroten. Ja, want wat zou er gebeuren als nou iedereen inderdaad. Het is heel simpel, dan is wereldvrede. Ja. Dat zegt ze altijd. Dat zeg ik altijd, maar het is gewoon zo. Als ik helemaal in harmonie ben met mijzelf, dan is er geen ruzie. Als iedereen dat zou zijn, dan heb je dat. Ja. Dan is er wereldvrede. Omdat jij al die conflicten ziet, iets zoeken bij een ander. Zeker. Ja, exact. Het is continu de projectie bij exact, de ander. Dus exact. Bijvoorbeeld, als je hier meer over wilt weten, Elmer Hendricks, die benoemt ook in zijn podcast met Giel Beelen, volwassen mensen maken geen ruzie. Ja. Want die gaan niet wijzen. Die gaan, dat is interessant. Ja. Ik word geraakt. Precies. Is dit misschien, hoor ik via jouw woorden, hoor ik daar mogelijk misschien de stem van mijn moeder? Ja. Ah, oké, wacht even. Mama. Oh, dus het gaat weer over dat kleine meisje, weet je? Ik zet haar gewoon op schoot en ik druk er tegen hem aan en ik wieg er net zo lang totdat ze weer rustig is. Ja. Dan is er geen ruzie. Nou ja, en het zou zo mooi zijn, want als je dit dus wel kan helen, dan geef je dit soort patronen, wat je dus zegt, komt rust. Geef je dit dus ook niet meer door aan onze volgende generaties. Ja. Mogelijk. We weten dat natuurlijk niet helemaal zeker. Nee. Je doet dat wat je kan. Toekomst voorspellen, dat weten we niet. Maar het is natuurlijk wel zo, als jij leert jouw behoeften te vervullen en te gaan waarnemen op die manier je lichaam, dat is wel wat je direct voor gaat doen aan jouw kinderen. Absoluut. Ja, precies. Dus dat ik mij bewuster werd van de behoefte in mijn lichaam. Ik weet nog heel goed, een keer mijn dochtertje, ik heb een zoon en een dochter, en mijn dochter had een keer buikgriep overgeven en het was eruit. En ze zei, zo, mama, ik wil zalm. Maar echt gerookte zalm. Ze was een kleine muppet van 4. En dan kan je denken, nee, maar dat kan toch niet en dat mag niet. Word je misselijk en je hebt net alles eruit gegooid. En ik dacht alleen maar, nou, het zal wel. Laat ik nou gewoon eens haar volgen in haar behoeften. Omdat je vertrouwen hebt, weet dat het lichaam het zelf aangeeft. In de wijsheid van het lichaam. Dus ik gerookte zalm halen op toast. Ze had 200 gram naar binnen geveegd. Daarna nergens last van. Ja. En dan ben ik niet meer bezig met waarom. Ja. Daarom. Dat wij vertrouwen op ons lichaam en op onszelf. Daar. Precies. Kan je dat weer doorgeven aan je kinderen? En dat doe je kinderen voor. Het volgt alleen maar jouw voorbeeld. Ja. Mooi. Ja, jij doet het voor. Voor wie is een familieopstelling? Is het echt voor iedereen? Wat ons betreft. Ja,
in ieder geval voor iedereen die open, zichzelf open durft te stellen en zichzelf durft te bevragen, in ieder geval durft te gaan ervaren van, goh, wat zit er in mij en ja, wat leeft er in mij en ben ik bereid om daar naar te kijken. Ja. En soms ook ben ik klaar met waar ik altijd mee bezig ben geweest. Soms kun je ook afvragen, is de weg waar ik naar op weg ben ook wel daar waar ik wil zijn? Ja, mooi. Ja, wij willen niks liever dan gewoon deze kennis verspreiden. Ja. Om zo een mooiere wereld uiteindelijk samen te creëren. Ja, absoluut. Ja. Mooi dames, mooie doelen en mooie dromen. En daarom ook vanuit Univibes ondersteunen we jullie graag bij. Dus hartstikke bedankt voor jullie komst, voor het mooie, prachtige gesprek. Kom nog terug. We gaan volgens mij hele leuke dingen samen doen. We hebben nog genoeg op stapel. Maar bedankt in ieder geval voor het mooie, inspirerende gesprek. Ja, bedankt. Dankjewel. En jij ontzettend bedankt voor het kijken en of het luisteren. En ik zie je graag volgende week weer. Bye bye.